oh, oh, oh. To, zoon. Ja, zoen. Zoen. Hola. Zoen. Ja. Maar chits op paard naar je Noordertaal, naar je Noorderfriese gronden. Maar chits op paard, ja, kom aan mij, Virine droom. De pompenbladen leidt me ta als wie ik dus. Maar dags ben ik je krekt over de Duitse grens weer in een heel oud taalgebied. Hier spreken ze het Zeelter-Friesk. Het nog laatste lipjende dialect van het Astfries. In het verliezen wie het hier één grut veengebied. En daardoor wie het moeilijk te bereiken voor buitenstaanders. Dat maakt dat de taal en cultuur lang goed bestaan blijven. En in 1850 sprutst dan ik nog 84% van de bevolking het Zeeltersk. Maar spietig genoeg zit de taal er Joeterdij net zo goed voor. Nevens de laatste meetings praten nog een goed 2250 mensen in het Zeeltersk. Dat is aan 20% van de bevolking. Voor een grutpad binnen het Oude Rijn. Wat het nog ingewikkelder maakt is dat er 3 varianten binnen. Verbonden onder 3 haatplakken, skarrel, strukelingen en ramsel. Nou, ik moest even ziekje, maar ik ga wat in het Zeeltersk voelen. Check. Hartelijk welkom in Skeddel. En check dan deze plaknummer. Struikelen. Geinig toch? Nou ben ik al eerder in Noord-Friesland West. En ik ben wel benieuwd of het Noord-Fries wat op het Zeeltersk lijkt. Laat ik het eens muziekje. Jong met me in alle Frijske talen. Die klang die juist verbeen klinkt bij die zo en bij mij zo. Met leideren onverteelske reekse verre. Van taart tot staat vol zee tot land. Van muur tot dochter onvervaard te zijn. Nou, ik herken er nog net zo volle van het Noord-Friesk in waarom. Maar het had misschien wel wat meer van uw eigen Friesk. Het Zeelter-Friesk is een van de liedste beschermde talen van Europa. Die staten zwargen de oren hier nek van kritiek. Zij vonden de Rier van Europa 3 jaar lien dat Duitsland volle meer dwam had om de kwetsbare taal te beschermen. Er zou een beter onderwijs aanbod komen matten. En ook meer onderwijzers met lesjan kennen in het Zeeltersk. Het Zeeltersk stiert onder druk, maar dat wil net zeggen dat ze haar een riebidel houden. In dit gemeentehuis worden verschillende taalactiviteiten organiseren. Hey Veronica. Hallo. Hoi, Chits. Veronika, moin. Daar ben je. Hier sind wir in Reithus von der Mitte in Zilterland in Romitze. Und ein tolles Laubboot, die wir hier Hoe broekst u zelfs het Zeeltersk? Zilterst brug ik elke dag. Ik bal dat met mijn Allan, met mijn beiden, met allen Bekannten, die ich kann. Und wann ich bei der Arbeit bin, ist bei uns in Ziltersk Kontor das Gesetz, wie ballen Ziltersk. En die band praten die ek mij oren band, werd ze mij watje ek Zeeltersk? Je balt Ziltersk und Deutsch. Das ist noch nicht alles nur Ziltersk, Ja. aber je hebt einzelne Worte, die du nur ab Ziltersk quedet. So als Molk oder ich mein Siesbutje ite. Das kann je queden und der ist aber Masse Deutsch dabei, weil mein Kerl bald mal Deutsch. Ja. En die 3 verschillende dialecten, wat is daar nou zo verschillend in? Das sind unterschiedlich, je, das sind so. Das fällt aber erst do ab, du immer genau Taulüster hier. Du Skeddelers sind more mit A in der Weinze, du Romelzer haben alles eher O. Wenn man jetzt im Beispiel Nanne wollt, kann man quede Hangst ist Skeddel Ja. und Hongst ist Romelze. Ah. Und das ist die Innerschgeht. Und du Struckel ja, du habe auch noch eine große Utsprache dabei.
Wat doe je hem je krijgt om de taal goed te behouden? Oh, wir machen eine ganze Masse. Wir haben regelmäßig Besuch von Sprachwissenschaftlern, Otto ganzen Waddel, du ist Besuch, du der Projekte, Forsche und so weiter. Wir haben das mit durch Schulen vorangebracht, das in der Grundschulen, in elke Schule wie Siltasch unterjuchtet wird, das wie etwa durch Sommerferien, wir an der Haupt- und Realschule, die große Schule hier in Rummelse, für die 5. Klasse, wir eine AG hebe, du ich mich begleite dort. Und wir kriegen jeden Tag Anfragen, to Siltasch, du wie bearbeite, Osette Boker, ja. So Heel ich veel. mag wir mag die ganze Masse. Ja, ja. ja. En hier stappen we de Skiertnes binnen. Dit is het museumdorp in Kloppenburg. En hier laten ze zien hoe ze van een middeleeuwen aan leven op het platteland hier in de regio. En er treedt ook een zanggroep op in het Zeeltersk. Det tror min ljuvste bäst, det tror väl vast. Kom in den natt, kvärt råd och hast. Kom in den natt, kvärt råd och hast. Kom då om midnatt, kom då klock in. Babbeschlepp, Memmeschlepp, ich schlepp allein. Babbeschlepp, Memmeschlepp, det är die Wien. Mooi! Wat had je een mooie song. En het Zeelter Fries, zit dat echt in die het? Ich hatte eine Großmutter, eine Oma. Die Oma hatte 7 Schwestern. Dini, Mini, Fini, Hanni, Angela, Thekla, Maria. Ja. Und die waren bei uns zu Hause um den Esstisch und die haben Saterfriesisch erzählt. Ja. Also das ist ein Klang meiner Kindheit. Ja. Ich habe das im Ohr, seit ich Kind bin. Und dann war ich 40 Jahre weg, überall, und bin zurückgekommen und habe gesagt, jetzt lernst du das. Mit Saterfriesisch verbinde ich Heimat, Ja. Wohlfühlen, Ja. Vertrautheit, Zuhause. Du kannst mir echt grif helpen met het oorzetten van de leertekst. Ja, lass uns schauen. Want, Lass uns schauen. Zeig mir deinen. kom er nog net heel naar uit. Ja, die Wörter sind oftmals Selbe ganz dicht beieinander, Ja. haben einen ähnlichen Klang. Und Sohn ist Sornbidi, Ja. Tochter ist Dochter, Mem ist Mue. Ja. Also, wenn du da genau schaust, dann sind die Sprachen heel dicht bei elkaar. Met chits ab Tor in hetzelfde land und oor freske Super. Freske. freske Super. kulturen. Met chits ab Tor je kom dag mee. Super. 4 in det land. Perfekt, super. Das klappt. Ja, Aber das ist jetzt mit Singen viel leichter. Ja. Oh, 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 oh. To, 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 zo. Ja. Soen. Soen. Und la. Soen. Ja. Jong met me in alle Friese talen. Die klang die ons verbindt, klinkt bij die zo en bij mij zo. Met leden onverteld gerecht ze verder. Van Terpenstein, van zee to land, van motordachter en van Fortussen. Met chits up tour in het Zeeland, een mooie friske cultuur. Met chits up tour, je komt daar mee. Vier in dat land, vier in dat land, vier in dat land. Ja. Werd een nieuwsgierige reis maken in uw Frieske taalbrood. In het Zeeltersk zeggen ze dan oude deer. Ontje. Nou, laten we het bezieken in het Goudfries. we gaan gewoon doen. We gaan We doen. gaan doen. Het is rijkdom. Oh.
Dit van de bloopers. Ik zet ook een beetje met me voort. Ik moet even... ja, doe maar. Nee, zo is goed, zo is goed.